De verkiezingen zijn voorbij. We weten de uitslag. En die uitslag maakt dat het echt wel even zal duren voor we een nieuw kabinet hebben. Dat wil niet zeggen dat we al die tijd stil moeten zitten. Juist niet, zou ik zo zeggen. Als ik kijk wat er in het netwerk van LOC allemaal een activiteit is, dan is dat echt indrukwekkend. Dan denk ik bijvoorbeeld aan radicale vernieuwing van pleeghuiszorg, waarbij overal in het land mensen bezig zijn om voor zichzelf na te denken hoe ze de zorg beter kunnen maken. En dan bedoel ik cliëntenraden, medewerkers, bestuurders en allerlei anderen, artsen. Nadenken, hoe kunnen we nou zorgen dat die zorg menselijk wordt? Ze hebben daar enorme creatieve ideeën over. En in alle gesprekken zie je de passie bij mensen. En zie je hoe enthousiast ze worden als ze weer echt na mogen denken, waar doen we het nou eigenlijk voor met elkaar? Maar dan denk ik ook aan alle jongeren en ouders die actief zijn om uit te dragen wat zij goede zorg vinden. En het hele land doorgaan om daarover te vertellen, gesprekken aan te gaan met gemeenten. En echt vanuit hun eigen levenservaring te vertellen wat zij als helpend ervaren. Dan denk ik aan sociaal werk, waar we betrokken zijn bij de professionalisering van het sociaal werk. Waar we ook straks in steden en dorpen aan de gang gaan om met mensen te kijken en hen te helpen, zodat zij hun stem kunnen laten horen en kunnen aangeven wat goed sociaal werk is. Dan denk ik aan vernieuwend onderwijs. En dan denk ik bijvoorbeeld ook aan de geestelijke gezondheidszorg, een actie die loopt tegen het benchmarken van de ROM. En dat is een meetinstrument om te kijken hoe het gaat met mensen in de GGZ, maar die nu ook gebruikt wordt om instellingen te vergelijken, en waarbij het de vraag is hoe dan met de privacy omgegaan wordt. Heel veel initiatieven, waarbij we dus niet hoeven afwachten, maar waarbij we zelf het initiatief kunnen nemen om te komen tot een betere zorg. En dat aan de politiek kunnen meegeven. Zo willen wij het hebben met elkaar. Het verbinden van mensen is in deze tijd misschien wel het belangrijkste wat we kunnen doen. Zodat we niet eenzijdig vanuit een cliëntenbelang praten, maar kijken wat is er nou in het geheel nodig om de zorg in beweging te krijgen en tot goede zorg te komen. Wat we ook zeker kunnen doen de komende tijd, is de informateurs en daarna de formateur laten weten wat we belangrijk vinden in de zorg. We zijn als LOC bezig om die signalen te verzamelen. Heb je iets wat je mee zou willen geven aan de informateur? Laat het ons dan weten. We hebben een speciaal adres. formatie@loc.nl, dus formatie@loc.nl, waar je je heen kunt mailen en aan kunt geven wat je belangrijk vindt in de zorg. Dan zullen wij zorgen dat dat bij de informateur terechtkomt, zodat we ook via die weg invloed kunnen hebben op wat er gebeurt. Dus stilzitten, ho maar. Er gebeurt misschien wel meer dan ooit. En als we dat met elkaar doen, hebben we een enorme kracht om tot een verandering te komen wat we graag willen veranderen. En te zorgen dat het weer over mensen gaat in plaats van over systemen. Laten we aan de gang gaan. Ik heb er zin in.